Wij zeggen hier in Noord-Oost-Friesland een hele sterke regio, hè? Ja, echt een hele sterke regio die hem duidelijk merkbieten laat in Friesland. En dat komt omdat je een hele belutsen gemeenten binnen, maar hele belutsen mensen en een belutsen provincie die het met elkaar het beste beschrijven willen voor je toekomst. Wat ben in jouw eigen toch wel hele opvallende zaken die we, laten we eens even zien, het Aarone-Ier, want vorig jaar hebben wij al correct sprutsen, het Aarone-Ier zien hebben. Nou, had ik even zien naar de Zuid-Ier bij Dokkum. Daar hebben we nou eigenlijk een klap op Jan kennen. En dat betekent dat er een heel groot project uit de wei zetten worden. En we troffen betere vaarverbindingen krijgen tussen het Lauwersmaargebied en de stad Dokkum. En dat is natuurlijk ook een verbinding met watersportdorp Kolm. En de waterrecreatie in Noord-Oost-Friesland die daar toch denk ik een belangrijke impuls krijgen. Een veelgehoorde vraag of opmerking is dat er misschien wel te volle inzet wordt op toerisme. Vind je dat ook? Nee, ik vind dat je net de volle inzet kennen op toerisme. Want toerisme is goed voor de mensen die hier naartoe komen, maar ook voor de eigen bevolking. Want we merken juist dat mensen een aantrekkelijk woon- en werkklimaat op prijs stellen. En die erbij ook goede recreatieve verschijnings. Als je hier varen en fietsen en rennen en wat al net waan kennen, dan is dat goed voor mensen van boeten. Maar ik voor de mensen die hier wijnen en daardoor dit zou waarderen en je te wijnen blijven. Wat binnen uit jou het zeggen de grootste uitdaging in het Noord-Oost-Friesland de komende tijd vaststaat? Nou, een eerste is een interne om alcohol het enthousiasme en de drive vast te houden die daar de succes niet in het verliezen laat het, maar ik vast te houden naar de toekomst. Leo in je eigen kracht, geen voorop en dan vind je de provincie aan je zijde. De andere kant is van, maak ik malkoor een plan dat perspectief biedt op een goede toekomst van deze regio en met name, wat ik al zei, het behoud van een goed wen- en werkklimaat. Dat zorgt dat mensen hier wijnen willen en dat brengt je bedrijvigheid en dat is goed, in de krimp en is beter voor de generaties na ons. Nou hebben we toen zakelijke dingen hoor natuurlijk die jou als gebiedsgedeputeerde ha. Als jou op een fiets door Noord-Oost-Friesland gaan, wat gaat er dan voor gevoel door jou heen? Dan denk ik elke keer, wat is dit toch een mooi pad van Friesland en wat is het toch, dat mooi wel wat bekender worden. Ik zou graag volle meer mensen genieten laten willen van de prachtige natuur die we hier hebben. We komen aansnik van een mooie discussie omheen de Halwert aan Zee. Nou, heel innovatief project, maar echt heel ambitieus. Nou, daar zorg ik naar uit om daar aansnik de discussie mee te gaan, maar de regio van hoe kunnen we de verzwargen uit dat kleerkant. Zit de inwoner van Noord-Oost-Friesland dat zelf genoeg, hoe mooi het zijn gebied is? Nee, dat weet je hè. Als je zelf naast een museum wijnt of iets heel moois, dan kom je er zelf kwalijk in en met altijd mensen zien hoe ze zeggen van, goh, wist je wel dat het de eerste is. En dat is hier een beetje zo. Mensen ben je beskieren en dat is vind ik een deugd. Maar aan de andere kant, net te volle de schouders heen je litten, maar wees grutsk op je regio, wees grutsk op jezelf, mooi en werk je aan een betere toekomst, dat wil we alle keer.